De donjon op het Valkhof zal niet worden herbouwd. Dat maakte wethouder Noël Vergunst en Stef Kuppens van Stichting Donjon samen bekend tijdens een persconferentie op woensdag. Ja, de omgevingsvergunning die is geweigerd door de gemeente en door de omgevingsdienst. En er zijn een paar redenen voor. Het heeft te maken met een negatief advies van de commissie Beeldkwaliteit en de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed als het gaat om het park en het effect dat de donjon had op dat park. En er is ook een negatief advies van de brandweer als het gaat om brandveiligheid. De ontwikkeling van het Rijksmonument blijkt toch niet haalbaar vanwege hoge kosten. Ook heeft de gemeente afgelopen november besloten om de omgevingsvergunning toch te weigeren op advies van de Omgevingsdienst Regio Nijmegen. Op dit moment liggen er dus geen positieve adviezen. Dus er is gewoon geen reden om nu die vergunning toe te kennen. En dat zou betekenen dat de stichting een nieuwe vergunning zou moeten aanvragen. Nou, dat zou weer geld en tijd kosten ook voor de stichting. En dat is ook een reden voor de stichting geweest om te zeggen, ja, dan wordt het voor ons echt te veel, dus dan gaan we daar niet verder mee. We lopen gigantisch uit de tijd. Ik bedoel, met de weigering nu van de bouwvergunning, van de omgevingsvergunning, zijn we weer terug bij af. Is ook de exploitant weer afgehaakt. Moeten we gewoon weer helemaal opnieuw beginnen. En ja, dat houdt op een gegeven moment ook gewoon een keer op. Het grootste probleem was volgens Stef Kuppens de archeologische kosten die met het project gepaard zouden gaan. Het kostenplaatje werd hierdoor dusdanig hoog dat het project niet meer te realiseren werd. Ja, de teleurstelling is enorm groot. Want 10 jaar lang zijn er heel veel mensen bij betrokken geweest. En allemaal zonder bezoldiging, maar met name vanwege het enthousiasme om de donjon te bouwen. En ja, het is teleurstellend dat ik deze mensen dus moet teleurstellen met deze beslissing. Nou, de belangrijkste angel is denk ik met name rondom archeologie. Dat is een probleem wat gaande de jaren is ontstaan en alleen maar groter is geworden. Dat is een angel die alsmaar er niet uitgehaald kan worden. Uiteindelijk kan je die eruit halen, maar die kost zoveel geld. Dat past dus gewoon helemaal niet binnen het raam wat gesteld is om het te realiseren. Dus daar vliegen we gewoon uit de bocht. Nou ja, de gemeente vindt het natuurlijk heel erg jammer dat deze stichting zich 10 jaar lang heeft ingezet om deze donjon te bouwen. Dat niet haalbaar is gebleken. Dus ze hebben heel veel inzet gepleegd. Ze zijn ook heel erg betrokken bij de cultuurhistorie van deze stad. Nou, dat ben ik ook. Dus het gaat me heel erg aan het hart. Dus ik heb heel veel waardering voor de inzet van deze stichting. Nu de bouw niet meer doorgaat, is de stichting niet meer verantwoordelijk voor de renovatie van het Valkhof Park. Die verantwoordelijkheid ligt nu weer bij de gemeente en zal snel uitgevoerd moeten worden. Het eerste dat we gaan doen als gemeente is verder de kosten in kaart brengen van de renovatie van het park. Want voor de donjon geldt dat er archeologisch onderzoek gedaan moet worden. Maar dat geldt ook voor het park zelf. Dus wij weten nu ook dat het opknappen van het park duurder wordt dan dat we dachten. Dus we gaan nu een raming maken naar de komende half jaar gaan we een raming maken van die kosten. Dat leggen we ook voor aan de gemeenteraad. En op basis daarvan nemen we besluiten om te kijken van hoeveel geld is er voor nodig, hoeveel geld is er beschikbaar en wanneer kunnen we het park daadwerkelijk opknappen. Maar dat zou wat mij betreft wel binnen nu en een paar jaar moeten gaan gebeuren.